Goedenavond. Goedenavond. Quanto ben je nog? Het gaat goed, het gaat fantastisch. Ik vind het een leuk evenement en ik heb het echt naar mijn zin. Jij bent een best wel bekende influencer van ons. Dus vertel, hoe ben je hier terechtgekomen? Hier op het evenement? Als influencer. Oh, als influencer heel hard werken. Ik ben al sinds klein ben ik al bezig. Ik was 10, 13 jaar, toen wist ik wil video's maken. En ja, op die manier is het gewoon gaan groeien. Ik begon eerst gewoon klein met Snapchat, kleine video's maken. Daarna was het gewoon echt het grotere plaatje. Ik kreeg steeds meer volgers erbij. En toen op een gegeven moment kreeg ik ook zeg maar, het verantwoordelijkheid van een community. Zeg maar. Kijk, het is zeg maar... Pas nu de afgelopen 2 jaar heb ik echt het gevoel dat ik echt gewoon best wel bekend ben. Dat ik zeg maar een voorbeeld ben voor heel veel mensen. Ik ben een voorbeeldfiguur, dus ik moet letten op wat ik doe. Ik kan niet zomaar bewegen op elke soort manier. Het is ik weet niet man. Tot het punt dat vanavond ben jij dus een invitado speciaal. Maar dan is er een papiamento bij een evenement zoals vanavond. Ik ben uitgenodigd. Ja, het is... Het is gek hè? Het is echt gek, het is crazy. Voor mij is het ook gewoon heel speciaal. Ik voel me ook echt vereerd dat ik uitgenodigd ben. Het laat wel zien dat ik een impact heb, een bepaalde impact. Dat ik word uitgenodigd voor zulke soort evenementen, maar... Ja. Como escolhe tipo de contenido como quer tra. Qual é o processo aí trabalho? Ik heb best wel een slechte jeugd gehad. Een hele zware jeugd vooral. En ik wou het gewoon ik wou met mijn trauma's op een goede manier werken. Dus ik wou mijn trauma's omzetten in iets om te lachen. Je weet toch? Dus zo ben ik gewoon gekomen met die content. En vooral, ik besefte opeens dat die dingen die ik meemaak, niet iedereen, of die dingen die ik meemaak, ik kwam erachter dat die dingen die ik meemaak, iedereen meemaakt. Waardoor ik dacht gewoon van, weet je, het is wel leuk om deze video's te maken. Daarom, ik speel mijn moeder en mijn vader over bepaalde dingen die gebeuren in dagelijks huis van, je weet, van onze Caribische mensen. En ik vond gewoon van, weet je, het mag ook gewoon grappig. Het hoeft niet per se alleen maar zo serieus, iedereen, nee. Let's laugh about it. Juist, laten we gewoon over lachen, want iedereen maakt het mee. Toen je gaat isla. Wat dan weer? En vandaag een bekende influencer. Wat is voor jou de volgende stap? De volgende stap voor mij is, ik wil gaan acteren. Ik wil echt gaan beginnen met acteren. Films denk ik, series. Ik ben nu ook bezig met een project voor YouTube wel. Ja. Dus ik begin klein, ik moet het zelf doen. Maar dat gaat wel een stap zijn naar iets groters. Zeker, zeker. Dus ik wil acteur worden. Acteur. Wel, botinha cara bezig. Que conselho para poduna hobby nanku também que dentro do mundo de online content creation. Gewoon doen. Beginnen. En heb geen schaamte. Want dat is een hele grote ding. Heel veel mensen die schamen zich om zichzelf terug te zien. Of ze denken te veel na over wat andere mensen gaan zeggen. Maar je moet het gewoon doen. Doe gewoon. Ik heb het ook gewoon gedaan. Pruik op hoofd en zo, badjas. Pavo, Zuidplein, kaffen. Ik doe alles gewoon. Gewoon doen. Je ziet dat, je komt ergens. Je ziet, ik ben nu uitgenodigd voor Miss Verkiezing. Het werkt. Felice noche en tot succes. Ja, zeker, zeker, zeker. Jij ook een fijne avond.